Op haar 70ste nog handenstand. Dat kon ze niet. 15 aardbeien in haar mond proppen om dan het Belgische volkslied te zingen. Kon ze ook niet. Ze had ook geen hamertenen, zoals Ben Segers. Nee, ik had een heel gewone bomma. Die ons zei dat we goed ons best moesten doen op school. En potten rode kool maakte. Nu, een tijdje na haar begrafenis, sta ik met mijn moeder aan het aanrecht in onze keuken. En mijn moeder wijst naar een paar ingemaakte potten rode kool en zegt, kijk, dat is het enige wat nog overblijft van bomma. En die avond aten we rode kool. Goedenavond, ik ben Moot van Houwaard en dit is het lied. Dit is het lied van twee eekhoorns die blij zijn in een Kempisch bos, terwijl tegelijkertijd een dame in Parijs de straat oversteekt. Een dame in Parijs steekt de straat over. Ze kijkt naar links, naar rechts, naar links. Tussen de eerste en de tweede links is er niet veel veranderd. De dame in Parijs steekt over terwijl ze niet overreden wordt. Terwijl een man in Kinshasa dat wel wordt. Dit is het lied van een man in Kinshasa die op het punt staat overreden te worden, terwijl een West-Vlaamse boer merkt dat er graancirkels in zijn veld zijn getrokken. Een man in Kinshasa staat op het punt overreden te worden. Godverdomme. De Kinshasaan heeft ooit besloten dat hij bij eventuele overrijding zou terugdenken aan de boomstronk uit zijn kindertijd. De enige boomstronk van het dorp. Godverdomme. Moet dat nu kijken. Is het hier nu weer van dat? Wat is me dat hier nu? Het is toch godverdomme, nee. Wat is me dat hier nu? Die maloot, wat zijn ze hier weer? Is hier weer niks beters te doen? Hij is dan een beetje cirkeltjes in mijn percelen te trekken. Wat is me dat hier nu? Godverdomme, is hier weer. Maria, moet ik komen? Moet dan ook komen? Kiezen! In die boomstronk kerfde de intussen overreden Kinshasaan ooit zijn naam. En ook één keer het verlangen. Het verlangen naar een bos. Dit is het lied van een vrouw uit Bangladesh die een kind op de wereld perst, terwijl tegelijkertijd een Indische olifant door zijn immense gerimpelde knieën zakt en sterft. Een vrouw in Bangladesh perst een kind op de wereld en hoopt dat dat kind de gereïncarneerde ziel heeft van een Indische olifant. Tegelijkertijd heeft een Indische olifant stervende absoluut niet de ambitie om ooit een kind te worden uit Bangladesh. Dit is het lied van iemand die zichzelf meerdere keren per dag dezelfde vraag stelt, daarbij telkens aan zijn linkerneusgat pulkend, een beetje weemoedig, terwijl iemand anders op de wereld, op een totaal andere plek, zichzelf meerdere keren hetzelfde antwoord geeft op een totaal andere, niet uitgesproken vraag, zonder daarbij horend gebaar, maar ook een beetje weemoedig. Wil ik dit wel? Weemoedig blik. Wil ik dit wel? Nee. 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 Dit is het lied van een man in Ohio die stil wordt, terwijl hij door een telescoop het bubbeltjes plastic van de maan ziet. Terwijl tegelijkertijd ook stil wordt een Russische man die, zelfs nu zijn vrouw al lang dood is, zijn kroonkurk in zijn zak steekt
voorbij zijn verzameling, omdat zijn vrouw daar graag mee knutselde. Tegelijkertijd ook stil, een kleine baby uit Mozambique met zijn navelstreng nog aan, net voor zijn eerste schreeuw. Tegelijkertijd stil, 136 mensen verspreid over de hele wereld die op hetzelfde moment net hun behoefte hebben gedaan en merken dat er in de nabije omstreken geen toiletpapier te vinden is. Geen krantenpapier, geen zakdoekjes, geen maniokbladeren, zelf geen plakjes jonge kaas. Ook stil een man in Frankrijk die voor de derde keer in zijn leven bijna ja zegt aan een vrouw in bruidsjurk. Stil ook een Poolse hoertje dat geconcentreerd de vleugels van haar maandverband ontplooit. Stil de Palestijnse soldaat net voor hij schiet. Stil het verlangen van Dorothea uit Irak. Stil het vermoeden van Europa. Stil de mars voor Braziliaanse verloren zonen. Stil Allah. Stil tegelijkertijd Boeddha, Ganesha, Dionysos, Yahweh, Krishna, Wodan, Mahastamaprata, Nagarjuna, Ra, Zeus, Tsitsimene, Vishnu, God, moeders, wijzen naar potten rode kool. Kijk, het enige wat overblijft van Bomma. En wij die avond rode kool. Dit is een lied.